My name is Cissy van Zijden. Since 1991, I live in Rustenburg-Oostbroek, a neighborhood near the center of The Hague. I am born and bred in this city. Every morning I make myself some coffee before leaving for my work at KPN. For this telecom company, I analyze and develop workflows, and it still amazes me how well I can use my know-how in my real passion, working for my neighborhood. I am an active member of our residents' organization, the Bureau. We fight for the well-being of our fellow residents and strive to improve our neighborhood. We organize all kinds of projects to help our residents. In all modesty, I can say that our organization is very successful. And not only that, our team has become a bunch of very good friends. Last October, The Hague hosted a big event, the Resident University. This meeting of residents from several European countries led to my visiting some of these resident groups in Antwerp, Birmingham and Rotterdam. And wherever you go, you'll see that residents make the city. Well, I actually got involved for that reason, to try and get women involved. Is it because people feel more caring about their area? Vorig jaar in het Vlaams parlement een pleidooi gehouden voor de opwarming van de aarde. We hebben Antillianen, we hebben Surinaams, we hebben Marokkaan, Turks, we hebben Somalië, we hebben Afrikaan. Nou, ik hoop voor jullie dat het hier ook zo mooi wordt. Ja, we hebben de plannen gezien. Het is prachtig. Als het allemaal wordt zoals... Maar uiteindelijk begint het met een soort woede van waarom. We started our trip in Birmingham, where we met our very good friends from Balsall Heath. About 90% of the residents of this neighborhood originate from countries all over the world. 10 years ago, Balsall Heath was known as one of the most notoriously bad areas in England. The Balsall Heath residents, however, have worked hard to improve their neighborhood. Their efforts also resulted in a rise of the value of their houses. This is slightly out. It's been about 8 to 10 years, but the problems of Balsall Heath have been 20 years nearly. We unfortunately used to have a very bad reputation about, we used to be known as the unofficial red light district of Birmingham, so you had drug dealing, you had prostitution, you had about over... Speaking to Nassim makes me very happy. She radiates enthusiasm and her expertise is impressive. She's just a resident, but hear her talking about her neighborhood. And she's not the only one. Find that sort of untapped talent out there. You know, we can meet people through residence group and think, I know this person could go really far or progress or whatever. So we try and identify residents who we know can make a difference for their neighbourhood. A splendid example of the creativity here is the story of Britain in Bloom. This is a yearly election of the most beautiful gardens of England, a very wide and posh event. Eyebrows were raised when Balsall Heath entered the competition, but Balsall Heath managed to get a third prize and it was shown on BBC television. I met the chairman of the actual tourist board and he said, oh, where are you from? And I said, oh, I'm from Balsall Heath. And I thought, he's not going to know where Balsall Heath is. And he looked and he said, Balsall Heath? He goes, I know where that is. He goes, along Ladypool Road, you've got all the restaurants. And I said, yeah. And he said, well, actually, I hope you're going to enter. And I said, well, we've got nothing to enter. We thought you were going to give us money. And he said, oh, no, we don't have any money. We will have it next year. Why don't I come and visit and we can see what you do? And I can pick somewhere for you that you can enter this year. And that's how it started. And that year we entered the farm, the inner city farm, and it grew from there. And we came third that year. And Joe, who's our green person, our gardener for the whole estate of Balsall Heath, he actually lives just across the road. These plants and flowers look so good. Is that your job? Yeah, it cheers everybody up, doesn't it? Yes, it does. Yeah. A beautiful garden is not only there to look at, but also plays an important role. I asked Abdallah why. He is one of the wardens, residents that work daily for the neighborhood. Which helps our job. It reduces it because people feel more caring about their area. They feel, more worth within themselves,
and therefore they keep an eye, they're more vigilant. The police, but we've been to incidents where there's been a gang fight happening in the local park down the road there, and the CCTV operators told us to respond. We've gone there and we've diffused the situation. Maybe if the police had gone there, it would have got worse. It helps to be a bit of a fool to work for one's neighborhood, I always say. It's almost an addiction. Abdella tells about a lady that got so enthusiastic that she will never ever again leave Balsall Heath. Going to her now, knocking on her door, Gwen, can you help us? We have this problem. She's a star, she's been on the news, and that's the kind of people we're looking for now to be volunteers. Pendrecht is typical for the neighborhoods built in the 50s in South Rotterdam. 3 years ago, the residents had little to say to each other and everybody lived his own life. Then came the news of the murder on Ceda Suarez that got all the front pages. The tragic death of this young boy inspired a group of residents to found Vitaal Pendrecht. Just before I met them, these residents had taken 150 children from Pendrecht to visit the European Parliament. En hier gebeurt af en toe ook wel eens wat. En dan zitten we in een, een no-go area. Nou, daar maak ik persoonlijk me boos om. Dan denk ik, ja, opstelte. Lekker lachen hier in Pendrecht. Maar hou je eigen straatje maar eens een keer netjes. Daar in de buurt is ook de 2 van die vrouwen die altijd hier binnenkomen ook. Ze zijn nog steeds boos hoor. Ja, ze zijn nog steeds boos. Ja, van alles. Ze willen gewoon dat Pendrecht wordt zoals vroeger. Maar dat kan niet meer. Het kan echt gewoon niet meer hoor. Nee. Ze willen hun eigen Pendrecht terug. Hoe weet ik het nou niet? Vroeger was het ideaal. Nou, ik geloof nou maar dat er flinke ruzies geweest zijn in die flat. Zo wie de trap schoon ging maken en wie aan de beurt was. Ja, precies. Maar daar hoor je ze niet over. Nee, het was ideaal en je mocht zondags de was niet ophangen en dat was ook zo fijn. En ze kwamen kijken of dat er stof op de deur lag. Ja. Dat was zo fijn. Nou, als er iets is waar ik mee mee het is dat hoor. Geef mij dan maar een beetje levendigheid en allerlei kleurtjes in zijn wijk. Ja. Ik weet zeker, kijk maar net als in de vrouwenstudio, kijk maar naar andere plaatsen. Als je het gezellig maakt, dan komen ouders. Maar het moet wel iets te lachen zijn. Ja. Niet alleen maar kritiek van, jij voedt je kinderen niet goed op. Nee, dat is onzin. Want dan komt het ook niet meer. Dan denk ik, oh ja, voed ik ze niet goed op. Iedereen voedt zijn kinderen op naar zijn eigen idee. Ja, dat is onzin. Wie ben ik om te zeggen, je doet het niet goed. Ja. Dus de Krabbeek staat over. En dan, als we dan die kinderraad weer bij elkaar hebben, dan hebben die kinderen hebben dan natuurlijk ook een functie in de wijk. Ja. Dat kan van alles zijn. Ze kunnen gevraagd worden voor evenementen, maar we kunnen dan van alles. Maar dan gaan we kijken naar veiligheidsonderwerpen. En dan niet alleen op, zeg maar, of er een dief in je wijk woont of weet ik veel. Maar we gaan ook kijken in een wat breder perspectief. Dus veiligheid in de wereld. En dat is een heel groot onderwerp, dat snap ik best, maar kinderen kunnen dat best aan. Nou, dan gaan we proberen in het Vredespaleis om daar een vergadering bij elkaar te krijgen. Nou, dat gaat vast lukken, want daar ga ik vroeg mee beginnen. En als dat afgelopen is, dan gaan we naar Scheveningen een bezoek brengen aan de gevangenis daar. Oké. Nou, dan bereik je daarmee dat je bijvoorbeeld kleine jongetjes die van plan zijn het criminele pad op te gaan, een kijkje binnen die deuren te laten nemen. Bean takes me to the women's club, where women of all kinds of nationalities help each other, eat together, and, especially, where they have a lot of fun. Could this be because there are no men present? Dan leef je mee met hun, weet je. Soms denk je, die mensen hebben zo, maar ze doen zo en zo, maar je moet gewoon hun verhaal horen. Precies. En dan weet je precies wat de achtergrond van hun zijn. Weet je, dan komen ze binnen. We zijn vrouwen onder elkaar. We hebben hier een meisje van 18 jaar, een Marokkaanse meisje. Maar die is nog steeds maag. Maar bij haar thuis mag niks, ze praten niks over seks met haar. Ze weten helemaal nergens wat. Hier niks, 18 jaar. Ze komen binnen bij ons. En krijgen ze dan de informatie van jullie? Vertellen jullie haar? Dus we komen binnen, dan praten we iedere dag over, we praten gewoon alles hier binnen met vrouwen aan elkaar. En dan zitten ze bij ons hier. GGD was binnengekomen en de GGD vraagt aan haar, hoe is het bij jullie Marokkanen? En ze kijken naar mij en zegt, door de baby heb ik een heleboel dingen geleerd. En die vrouw zegt, hoezo?
We zeggen ja, bij ons thuis mogen het niet. Maar hier binnen bij de vrouwenstudio, ik praat alles met iedereen. Ze is gewoon vlot geworden. My last visit is to Antwerp, to Noortje Wiesbauer. Several years ago, the outrageous move of City Council to cut age-old trees on the square near her home made Noortje an active resident of her neighborhood. Literally, in the dark of the night, without consulting the residents, City Council destroyed a beautiful park to construct a clean design square. Well, City Council had it coming. The result was that residents founded the so-called Straten-Generaal. Active residents from different neighborhoods in Antwerp can get advice at this platform of expertise. De wens en het initiatief om een jaar na datum niet een Staten-Generaal bijeen te roepen, maar een Straten-Generaal bijeen te roepen. Dat is zo'n overweldigend succes geweest, dat op dat ogenblik het concept Straten-Generaal geboren was. Want iedereen zei, dit is de laatste kans. We geloven niet meer in partijen of in koepelorganisaties of drukkingsschoppen, maar gewoon hier al onze energie, al onze wetenschap gewoon samenleggen. Dat is heel duidelijk het aspect netwerk. En toen was Straten-Generaal geboren. Kunnen verbinden en naar elkaar doen toegroeien, dat is gewoon prachtig voor de stad. En dat wij daar nu een beroep op kunnen doen en met jullie kunnen samenwerken, zelfs als we het oneens zijn, het heeft zo'n ernst. Dat is een ernst die wij nooit hebben gevonden bij de lokale politici. En lokale politici kunnen eigenlijk dat niveau van nieuwe democratie en participatie en co-productie niet aan. En zij worden daar zelfs hoe langer hoe chagrijniger over. Die zegt, het begint eigenlijk bij again say hello to each other. Ja. Dus Normen en waarden. Daar komt het eigenlijk op neer. En dat sluit helemaal aan als ons mission statement leest, onze simpele, krachtige flyer waar wel elk woord is gewikt en gewogen. En we zeggen dus burgers die een hefboom willen zijn, dus geen bedweters of geen koepelaar, maar gewoon burgers die een hefboom willen zijn. Dat wil zeggen om de samenleving van het microvlak tot het macrovlak de betere kant uit te gaan. En wat is de betere kant? Op basis van duurzaamheid en dierbaarheid. Dan gaat het over respect voor zichzelf en respect voor de otherness, de ander, de gemeenschap. En ook datgene wat helemaal niet mondig is, toekomstige generaties, de natuur, het patrimonium. Dus laat ons zeggen dat onze aspiraties die hier op straat gegroeid zijn, moeten geworteld blijven in de straat. En eigenlijk vooral gaan om die mentaliteitswijzing van een soort hardvochtige wereld, een betonnen tijdperk, houden wij, en ik heb dat ook gedaan vorig jaar in het Vlaams parlement, een pleidooi gehouden voor de opwarming van de aarde. Dat is natuurlijk prachtig. Meeting residents of different neighborhoods and cities is tremendously inspiring. It gives me so much energy. I learn a lot and I use the tips and ideas in the work for my neighborhood. And I am not the only one. All these active residents share this feeling. The wise lessons from our friends keep going through our minds.